En wat krijgen die vaste vrienden? Ongelooflijk. Dames en heren, nog steeds de Bert van der Wouwer met zijn compagnon. Steek jongens, dat smokt altijd. Kom hier, voilà. Voilà, ongelooflijk. En een deurtocht, dames en heren, een neemt de Bel Project. 38, dat kan niet. Denk Heren Rommels, hier hebben maar een druk. De koers is hier allemaal los. De koers is helemaal los. Dit is, vergeet we hier in de sturen. Dat is hier die al gedribbeld wordt, dat is voor Jasper. Wordt weer gedribbeld. Hoe gereden, Paul? Hoe gereden? Wat is dat? Die zijn de mannen, hè? Samen, de wacht, voorgaan. We gaan niet zien hier. Geweld om in! En hier is aan de komen zetten, dus hier is komen eraf. Hier is komen eraf, en jou is nog gewoon raken. Hier is komen eraf. Het moet zijn dat dat feest... De wacht was op te drinken, maar het is wel een prestatie. Maar het valt veel bij de vluchters. Precies, op die mannen wel. Nee, dat kan niet. Jawel, er zijn we. Gaan we beginnen? En die mannen zeggen pak, hoe waren je het? Ongelooflijk, aan die geest. Inderdaad, die mannen 4 uur kapot gereden. Dat moet niet gebeurd zijn, dat moet niet gebeurd zijn. Ja, jongens. Ja, ik zie het. De vinger is op, we gaan hier kijken. Dat is alles. Dat is alles. Fijn dankje. Fijn dankje. Fijn dankje op 4. Waar gaat de bal op 4? Nou, jullie tijd gereden. Gepakt. Dat is alles. Weet je niet? Had ik iets niet opgehouden. Oh, dan de muur is de rechterhand. Dat is toch een pakje. En mij. Ze raken er weer niet. Ze raken goed staan natuurlijk. Ze niet opdienen voor ons team staan natuurlijk. Ze willen weer een keer. Fantastisch zo. Het staat iets uit. Het staat iets uit. Op een vrij kleine dames en heren. Die pakt die en door. En iets terug. Iets uitkomen over wie. Ongelooflijk. Je mag het nog niet over. Nu zitten vandoor. Spolletjes met een hoofd. Dames en heren. Frankje. De Zlatan Ibrahimovic van het peloton. Weet, dat is, de Zlatan wil zeggen, dat is een talent, ongekend eigenlijk. Je moet het niet verleggen. We mogen leren, de wacht het 4 uur ook jij. Ja, maar die gasten, dat zijn toppers, dat zijn mannen van de toekomst. Volgend jaar, de Cleavers voor Kids. Cleavers voor Kids? Dit jaar ook 20 euro winnen we. Voilà, dan gaan die mannen. En anders, de kaal niet meegedaan. Ik denk de jongens die gaan hier volop voor die koers niet af. Maar toch, grensreis in put, geeft een dag het applaus. En 3 dikke kussen van ons kind. Dat doe ik het al best. Van Ossenbeek, de mannen zijn van Ossenbeek. Als zo gaan we er fijn nog bij hebben. Wat zijn mannen van Nederland? Dat weet ik. De grensrijder, dat is ook een put, dingen, Ossenbeek. Dat is goed het doel. De Mike, aan het dans. Als je zegt wat Mike. Hey, je moet de Frank niet vergeten, heb je hier een goede foto. Hier is die gasten, samen met de hand Pogon. Je hebt mee gezorgd voor dit hier, plus hier. Ongelooflijk, dames en heren, geef je een groot applaus. Ongelooflijke club, ongelooflijk team. Dat hier... De volle Cleavers voor een hak aan doen met die gasten hier. Voor een heel publiek. Mannen, openrijken. Jullie openrijken, persdieren. Kom op, Mark. Doe het, dat filmoperen. Bam, en dan ja. Allemaal meedoen, dames en heren. Jullie vreden nog. Ik zie er een paar keer bieten achteraan. Kom op, mannen. Hoi. Dat zijn geen mensen, dat zijn robotten. We moeten weten dat de gasten van de nacht om 5:06 van de morgen, dat wij gingen werken, hebben die mannen de deuren van de volle top dichtgetrokken. En die winnen hier vandaag die volle koers. De Bert van der Wouwer, die jongen dag in de avond, geef die man een groot applaus, even alle coureurs op, we zijn een foto. Ongelooflijke prestatie. Ja. Ik ga meter emoties zien vloeien.
Ongelooflijk, ziet dat dan. Die mannen gisteren, die zijn precies juist uit hun bed gekomen. Die zijn niet leuk. Wat voor een atleten zijn dat? Dat zijn geen mensen, dat zijn robotten. Piet, moeten weten dat die gasten van de nacht om 5:45 van vanmorgen, dat wij gingen werken, hebben die mannen de deur van de volle top dichtgetrokken. En die winnen hier vandaag die volle koers. De Piet van der Wouwen, die jongen dag in de avond, geef die man een applaus, geef die alle coureurs op, binnen foto.